wat ik merkte is dat mijn moeder die kwam hier, denk ik 4 jaar geleden voor de eerste keer. En die had ook gewoon al die vooroordelen van, ik denk dat niks voor mij is. Ja. En het is veel te veel pracht en praal en dat soort dingen. Nou, mijn moeder kan niet wachten om weer terug te komen. En hoe is het dan, Charlie? Want dan kom je uiteindelijk en dan ga je hier werken. Verschilt dat heel veel met bijvoorbeeld een werkcultuur in Londen of in Nederland? Ja. Of misschien andere landen waar je bent geweest? Ja, zeker. Welkom bij een nieuwe aflevering van Habibi Kom naar Dubai. De podcast waarbij we Nederlanders hosten en ze vragen naar hun ervaring in Dubai. Waarom zijn ze hier gekomen? Zijn ze van plan om lang te blijven? We gaan het allemaal uitvinden vandaag met onze gast Charling van den Burger. Dankjewel, Hussam. En mijn co-host Kevin. Dankjewel, Hussam. Welkom, hallo. Hoe is het ermee, Charling? Lang niet gek. Drukke dag gehad op kantoor, maar hier naar uitgekeken. Dankjewel voor de uitnodiging. Nice, leuk man. Ja, leuk dat je er bent man. We zijn erg geïnteresseerd in jouw verhaal, jouw achtergrond. Hoe je hier bent beland. Hoe vind je het weer trouwens nu? Het wordt de laatste dagen vrij heet, althans in mijn beleving. Nou ja, het is nu in mei normaal gesproken kan je niet buiten zitten. En op dit moment, ik heb net nog even op een balkon gezeten. Oké. Dus het is nog te houden. Maar op het moment dat het zo meteen wat vochtiger gaat worden, dan Ja. is het een drama. Ja. Nee, rond middaguren heeft de auto even een tijdje stilgestaan en ik stapte weer in en ik dacht van wauw. Ja. En de zomer moet nog komen. Ik heb vorig jaar wel natuurlijk de zomer meegemaakt, maar dat was, ik vond het wel pittig. Ja, wacht maar tot augustus. Ja, Dan, precies. dan piep je wel anders. Nice. Nou, om gelijk met de eerste vraag te starten, Charling, van hoe ben jij in Dubai terechtgekomen? Ja, nou, ik kom in principe uit een familie waar heel veel in het buitenland is gewoond. Dus mijn grootouders waren diplomaten. Althans, mijn grootvader was diplomaat. Dus mijn moeder heeft over de hele wereld gewoond. En mijn oom die is eigenlijk direct na zijn studie ook naar het buitenland vertrokken. Dus het was altijd eigenlijk wel normaal in mijn familie. Maar ik heb nooit echt het doel gehad om ik moet naar het buitenland. Ik weet amper wat ik morgen ga doen, laat staan wat ik over 5 jaar ga doen. Dus ik heb nooit echt dat als een soort van concreet doel gehad. Maar na mijn studie aan de hotelschool ben ik bij HelloFresh beland in Amsterdam. En toen kreeg ik opeens een offer om naar Londen te verhuizen. Bij HelloFresh ook nog. Nee, dat was voor Apple om een leadership program, een soort graduate program te doen. En toen dacht ik, ja, Londen, waarom niet? Gaan we daar toch even naartoe. En als ik het niet leuk vind, dan ga ik weer terug. Dus daar 1,5 jaar gezeten. En toen mijn toenmalige vriendin, die liep stage hier in Dubai. Toen heb ik er natuurlijk een paar keer opgezocht. En mijn beste vriend, die woonde er ook. Die is helaas inmiddels alweer terug. En een paar keer gezien. En toen dacht ik van ja, dat is eigenlijk wel heel vet. Maar ik had wel heel snel het doel van oké, ik wil alleen naar Dubai als ik dan ook echt voor de juiste kans. Niet om naar Dubai te verhuizen. Toen heb ik een baan gevonden en toen is het eigenlijk heel snel gegaan. Binnen 3 weken nadat ik had getekend, zat ik in het vliegtuig. Wauw, Kleine dat is wel vrij tussenstop. rap. Wanneer is dit, zeg maar? Dus welk jaartal spreken we dan? Nou, dat is 5,5 jaar geleden. Dus dat Oké. is, ik ben niet heel goed met rekenen, Oké. maar dat is 2016 of 2017 geweest. Ja. Ja, in januari. Inmiddels 5,5 jaar hier en een paar verschillende banen gehad. Maar ik ben wel zeker dat ik hier nog even blijf. Ja. Leuk man. Maar neem ons even dus nog mee. Je bent dus je zit bij Apple, dat is een gaaf bedrijf voor te werken. In Londen. Ja. Nou, en dan jouw toenmalige vriendin, die komt dus naar Dubai. En zo is dat toen eigenlijk, is dat vrij rap daarna gegaan, zeg maar? Dus dat je Nou, in dus Londen zat? het programma wat ik deed bij Apple, dat zou 2 jaar duren. Oké. En ik ben dus een half jaar daarvoor ben ik gestopt. Dat had in principe een andere reden. Ik voelde me toch wel een soort van kleine vis in een hele grote vijver. Ondanks dat het een super vet bedrijf is natuurlijk om voor te werken, merkte ik toch wel dat het niet zo innovatief was als ik dacht, mijn rol. Dus voor heel veel dingen moesten er goedkeuring gevraagd worden uit Cupertino. En dus het was uiteindelijk, denk ik, niet zo'n vette ervaring als ik had gehoopt. Ja. Wel heel veel geleerd. Weet je kijkt toch gewoon een kijkje in de keuken bij zo'n gigant. En dus toen dacht ik van, ik kwam van HelloFresh, een start-up. Dacht van, ik wil eigenlijk toch wel weer die start-up wereld in. En toen kwam ik bij Winnow terecht. Dat is een bedrijf is een Brits bedrijf.
dat artificial intelligence technology maakte om voedselverspilling tegen te gaan in de horeca-industrie. Oké. En ja, daar kwamen eigenlijk twee werelden samen. Tech, omdat ik heel erg geïnteresseerd ben in tech. En dan ook nog de hospitality-industrie. Dus toen vond ik gewoon de juiste baan. En op dat moment wilde ik dicht bij mijn toenmalige vriendin zijn. Dus zo kwam het allemaal samen. Ja, nice. Nou ja, Dubai is natuurlijk altijd wel heel sexy geweest. Hè? Heel veel mensen die naar hier toe wilden komen en nog steeds. Maar dat heb je vrij rap voor elkaar gekregen. Hoe heb je dat kunnen bewerkstelligen? Ja, nou kijk, je moet natuurlijk ook wel zien dat, denk ik, 5,5, laten we zeggen 6 jaar geleden, was het, althans denk ik voor Nederlanders nog niet een locatie waar mensen zeggen van, nou, daar wil ik echt naartoe. Ik heb nog best wel vaak vragen gekregen van, wat ga je daar doen? Wat moet je daar? Nog niet eens over het feit dat het in het Midden-Oosten was, maar meer van, het is zo'n pracht- en praalstad en er rijden alleen maar Ferraris rond, dit en dat. Dat kreeg ik wel. Maar die echte boom, daar was ik denk ik net voor. Ik denk dat die boom echt is gekomen zo na COVID. Dat denk ik meer. Klopt, dat zie ik ook trouwens, zeg maar. Want heel veel mensen die kunnen tegenwoordig ook, zeg maar, remote werken. En dat heeft het alleen maar versneld. Dus je hebt een trend waarbij dus mensen nog steeds hun eigen markt bedienen in Nederland of Europa, waar dan ook. Maar dan gewoon hier zijn gebaseerd. En ook bedrijven die zich hier kunnen komen vestigen, vanwege 101 andere redenen. Ja. En nog steeds hun eigen markt back home, zeg maar, bedienen. Ja, zeker. Kijk, ik denk dat heel veel mensen gewoon opportunistisch zijn geweest. En hebben gedacht van als ik vanaf mijn 30 vierkante meter appartement in Amsterdam de hele dag thuis moet werken in de regen. Of ik kan een freelance visa krijgen in Dubai en vanuit het zonnetje werken. Ja, ik zou het ook doen. Ja. Als je die kans hebt, waarom niet? Dus dat snap ik wel. Ik denk ook dat het Dubai ook gewoon een heel fijn vestigingsklimaat is voor bedrijven. Ik bedoel, als je belasting een beetje buiten beschouwing houdt, is het ook gewoon heel makkelijk om hier een bedrijf op te zetten. Dat is denk ik ook wel anders geweest dan, denk ik, 5-10 jaar geleden, waar er heel veel papierwerk was. En je had nog die lokale partner die je nodig had. Nou, dat is allemaal nu een stuk makkelijker geworden. Als je ziet dat het bedrijf waar ik nu voor werk, Adyen, heeft... en we zijn nog eens een keer een financieel instituut natuurlijk. Dus dat is qua regulatory regels natuurlijk ook nog eens erg moeilijk. Maar wij hebben het snelste ons kantoor opgezet van alle andere kantoren globally in Dubai. Ja, dat laat wel zien dat zelfs als multinational, zelfs als financieel instituut, dat je hier toch wel heel snel voet in de aarde krijgt. Super interessant. Heel interessant. Je bent stil, Kevin, vandaag. Ik luister aandachtig toe. En ik leuk, ben man. heel erg benieuwd naar al je andere punten. Nice, leuk, man. Dus goed, je bedoelde inderdaad Challing. Dus op het moment, toen jij dus naar hier toe kwam, 6 jaar geleden, toen was het nog niet zo een hot item als nu. Dus het hele proces ging gewoon veel makkelijker als in het vinden van een job en dergelijke. Ja, kijk, ik heb wel geluk gehad dat ik natuurlijk wel weer via een baan heb gevonden. Dus het is, ik heb zelf ook wel vanuit Londen cv's eruit gestuurd en natuurlijk geapplied naar verschillende banen. En daar merkte je dan inderdaad wel van, je bent niet in de UE gebased of je hebt geen UE work experience, wat echt onzin is. Maar dus daar heb ik wel een paar interviews gehad, maar dat kwam niet echt verder. En gelukkig heb ik toen via wel een baan kunnen krijgen. Waar ik ook met 3 jaar heel plezierig heb gewerkt. Dus toch het eigen netwerk, zeg maar. Dat is... Ja. Maar dat zie je eigenlijk nog steeds, toch? Absoluut. Ik moet wel echt zeggen dat connecties hier, netwerk hier is gewoon ontzettend belangrijk. Niet alleen voor banen, maar je ziet het ook gewoon heel erg in de evenementen. Jitex, noem maar een evenement wat hier de holy grail is, zeg maar, onder de evenementen. Vooral ook in de IT. Je ziet het gewoon. Netwerken is ontzettend belangrijk. 100%. En Jitex komt er ook weer aan, hè? Ja, zeker weten. Ja. Wij zijn er. Nice. Dat dacht ik. Vervolgens, je komt hier, je was al eerder geweest, maar er is toch een verschil tussen echt het aantal keer hier bezoeken en dan echt te moeten gaan leven, of echt gaan wonen, zeg maar, het vinden van een huis en... Ja, nou, ook daar heb ik geluk gehad. Dus ik moet zeggen dat ik misschien... in een gespreid bedje, letterlijk. Ja, ik kwam echt in een gespreid bedje. Mijn vriendin had een woning
Dus daar kon ik wonen. En omdat ook mijn beste maatje hier woonde, die heeft me eigenlijk meteen geïntroduceerd aan een hele vriendengroep. Veel daarvan wonen hier nu nog steeds en die spreek ik ook nog steeds dagelijks. Wat is hun afkomst, even voor de aardigheid? Nou, daar is wel verandering in gekomen. Okay. Dus dat was toen echt eigenlijk een 100% Nederlandse vriendengroep. Ik werd ook meteen in de Dutch in the Desert groep gegooid voor het offroaden. Dus op die manier word je wel... ik kom in contact met heel veel Nederlanders. Dat is nu wel heel erg veranderd. Ik heb nu sinds een jaar officieel, maar eigenlijk sinds 2 jaar een Colombiaanse vriendin. Okay. Die dan weer vrienden en vriendinnen heeft uit elke hoek van de wereld. Dus ik heb vrienden uit Zwitserland, Duitsland, nog steeds heel veel Nederlanders ook. Ja, maar dat vind ik wel echt heel mooi aan hier wonen, is dat... iedereen is in Dubai ooit een keer voor het eerst aangekomen. Dat is wel heel anders dan andere steden. In Londen, als je een pub binnenkomt en je komt een groepje gasten tegen en zegt... ik ben hier net voor het eerst, ik wil vrienden maken. Nou, dan word je die zaken uitgekeken. Maar als je hier in Dubai... Iedereen is hier ooit een keer aangekomen met misschien 1 iemand die kent... misschien niemand die kent. Ja. En op die manier krijg je snel vrienden... Maar wat ik ook heb gemerkt is dat het ook veel intensere vriendschappen zijn. Omdat je weet ergens toch in je achterhoofd dat je er maar voor een korte periode met elkaar bent. Want het is toch mensen komen en gaan. Ja. Weet je moet toch elk jaar kiezen. Ga ik met kerst naar huis of blijf ik hier? En dan vier je kerst met je vrienden. En dat wordt dan eigenlijk een soort van familie. Dus je zit eigenlijk met z'n allen hier in hetzelfde schuitje. Zeg maar. Dat is precies, echt letterlijk... Maar is dat niet aan het veranderen, zeg maar? Dat nu, zeker ook met de wetgeving niet veranderd, met een golden visum, waarbij je dus echt voor langere periode hier kunt verblijven. Dat heel veel dingen makkelijker worden gemaakt. Ja. Dat mensen dan ook dat idee een beetje, ik wil niet zeggen verdwijnt, maar een beetje vervaagt. Van we kunnen hier langer blijven als we dat willen. Nou, zeker weten. En moet ook eerlijk zeggen dat de manier waarop ik nu eigenlijk mijn vrienden selecteer... klinkt een beetje hooghartig. Maar als iemand naar mij toe komt en die zegt van... ik wil heel graag vrienden of dat ze je beter leren kennen en vaker afspreken. Maar als diegene zegt van ik blijf hier voor een jaar... Ja, dan heeft het voor mij niet heel veel zin om daar heel erg in te investeren. Tenzij het inderdaad een heel leuk persoon is. Natuurlijk super leuk, iedereen mag erbij komen. Ja. Maar daar ga ik er persoonlijk niet heel erg veel in investeren. Ik merk dat mijn beste vrienden die ik hier heb... wel duidelijk niet echt per se een horizon hebben hier. Dus die hebben wel zoiets van... dit is gewoon mijn thuis op dit moment... en ik merk dat dat wel belangrijk is. Want je ziet inderdaad nu dat mensen steeds meer het idee hebben van... dit is niet een plek waar ik even ga cashen en dan weer terug naar Europa ga. Dat is wel heel mooi om te zien. Klopt. Dat is ook veranderd. Misschien 10 jaar geleden, 15 jaar geleden was dat het geval. Maar... het biedt ook gewoon heel veel mogelijkheden op dit moment. Dus je ziet het gewoon heel erg groeien. En ik ben het daar ook helemaal mee eens. Absoluut. Dus... Nice. Vervolgens dus, die sollicitaties trouwens toen, heb je dat allemaal vanuit Londen gedaan? Of moest je ook echt hier naartoe komen? Nee, die heb ik vanuit Londen. Dat was toen de tijd ook al wel veel via Zoom. Ja. Zeker bij de grotere bedrijven. Maar ik had wel met mezelf afgesproken van... als het dan inderdaad van mij verwacht wordt om naar Dubai te komen voor die interviews... dan zou ik gewoon een vakantie opnemen en gaan. Ja. Maar voor het bedrijf waar ik uiteindelijk terecht ben gekomen... was het allemaal via Zoom. En het voordeel daar was weer dat een hoofdkantoor in Londen zat. Dus ik heb de laatste paar gesprekken heb ik in Londen kunnen voeren. Dus dat scheelde. Dat was super chill. Ja, nice. Ja. En hoe is het dan, Charlie? Want dan kom je uiteindelijk en dan ga je hier werken. Verschilde dat heel veel met bijvoorbeeld een werkcultuur in Londen of in Nederland? Of misschien andere landen waar je bent geweest? Ja, zeker. Ik ben hier dus eigenlijk voor het eerst in een 100% salesrol geland. En ik denk dat jij het wel kan beamen dat het totaal anders is dan waar dan ook ter wereld. Het is, je hebt gewoon een cultureel aspect. Waar je als Nederlander die altijd op tijd komt... toch wel even moet wennen aan meetings die gewoon... je komt ergens opdagen en die mensen zijn er niet. Of ze zeggen van blijf maar even wachten en ze komen een half uur later... Of ze hebben eigenlijk geen idee waar die meeting over gaat... en zijn totaal de verkeerde personen. Dus dat was wel eventjes wennen en heel frustrerend in het begin. En dan later denk ik in het salesproces ook wel dat...
als je in Europa, denk ik dan, verbaal zegt van oké, nou, we gaan dit en dit en dit doen. En nou, dat is afgesproken. Ja, dat verbaal maakt hier in de UE totaal niks uit. Heb ik het gevoel. Dus het moet echt wel op papier staan. Er moeten echt wel contracten worden getekend voordat er echt iets gebeurt. Inshallah. Inshallah, ja, precies. Ja, heel spijtig. Het betekent gewoon eigenlijk iets heel goeds even tussendoor. Nee, dat weet ik. Het betekent gewoon, weet je, van nee, we gaan het doen en klaar, God willing, zeg maar. Ja, maar het wordt hier gebruikt als een excuus eigenlijk. Van, als het niet gebeurt, ja, sorry, weet je, ja, it's not me. Nee, ik heb wel eens in het begin echt aan de telefoon geschreeuwd van no, not inshallah. Gaat het gebeuren, ja of nee? Ja, maar nee, dus daar is zeker wel een verschil. Ik denk dat je voor mensen die luisteren en denken dat ook de werkcultuur binnen een kantoor hier altijd geweldig is. Denk dat ook. Je moet echt heel erg selectief zijn in wat voor bedrijven waar je gaat werken. Omdat ook gewoon managementstijlen zijn heel anders hier. Ook dat is denk ik wel veranderd. Maar ik heb geluk gehad en ongeluk gehad in de bedrijven waar ik heb gewerkt. Dus dat is wel iets wat je van tevoren gewoon heel erg moet toetsen. Ja, dat is een hele fantaseera trouwens, Kevin. Zeg maar. Dus ik ben het daar absoluut helemaal mee eens. Ja, je moet van tevoren wel echt goed gaan kijken, waar ga ik überhaupt beginnen. Hè? Je ziet het wel, er zijn ook echt bedrijven die een soort van scam zijn. Hè? Daar moet je echt heel goed voor uitkijken. Kijk op LinkedIn, kijk op de website. Zie of er misschien eventueel filmpjes zijn waar je een achtergrond van het bedrijf zou kunnen herkennen. Contacten met de CEO of de eigenaar. Op een gegeven moment voel je ook wel dat het bedrijf legit is. Ja. En dat je er natuurlijk ook op je gemak bij voelt. Ja. Dat is het allerbelangrijkste. Maar ook eigenlijk wat jij zegt, Charlene, kijk ook naar wie je rapporteert. Zeg maar. Welke cultuur komt iemand vandaan? Ja. Want dat neemt hij eigenlijk gewoon mee, zeg maar. Dus qua stijl, qua leadership. Daar moet je natuurlijk ook wel weer mee uitkijken. Want kijk, wat voor cultuur komt iemand vandaan? Dat kan je van een LinkedIn-pagina niet zien. Nee, dat is wat lastig. Ik heb voor... tijdens een interview of een gesprek. Ja, tijdens een interview, nee, precies. Dus je moet daar gewoon wel hele goede vragen over stellen. Maar zelfs dan is het lastig. Kijk, ik denk dat uiteindelijk wat de beste manier is door gewoon inderdaad op LinkedIn 10 mensen aan te schrijven. En zeggen van, ik zit in het laatste ronde voor deze en deze baan. Weet je, kan je me wat meer vertellen gewoon hoe het bedrijf echt in elkaar zit? Nou, dat had me in ieder geval wel één fout kunnen besparen. Maar ja, daar leer je dan ook weer van. Ja, 100%. Ja. Oké, en daar heb je dus een jaar of 3 gezeten? Ja. En toen ben je doorgegaan naar een ander bedrijf hier in Dubai? Ja, dus toen, na 3 jaar had ik... dat was net tijdens COVID eigenlijk. Of misschien een beetje het einde van COVID. Ik werkte dus voor een bedrijf dat aan de horeca... of aan de hotelindustrie verkocht. Nou, dat werd uiteindelijk... We wisten wel dat het allemaal beter ging worden, maar we wisten niet wanneer. Dus om dan in sales te zitten en opeens niks te closen. Ik hoefde niet bang te zijn voor mijn baan. Het was een heel gezond bedrijf en dat hadden ze al uitgesproken. Maar ja, ik wilde toch wel weer echt wat gaan doen. Deals closen, et cetera. Dus toen heb ik gekozen om voor Swivel te werken. Een bedrijf dat in de soort Uber voor bussen. Dat klonk op papier heel erg mooi. Zal er verder ook niet te veel op ingaan, maar kijk maar naar de stockprijs. Okay. En dan zie je wat daar mis is gegaan. En daar was dan inderdaad gewoon een soort van cultuur. Niet zozeer cultuur van Westers, Midden-Oosten, Pakistanisch. Nee, maar meer echt gewoon een office cultuur waar ik niet bij paste. Dus daar heb ik 6 maanden gewerkt. En toen ben ik voor een Saudisch bedrijf gaan werken in Dubai. Foodex is een cloud POS solution. Is ken ik. Vergelijkbaar met Lightspeed bijvoorbeeld? Ja, is eigenlijk de Lightspeed van het Midden-Oosten. Okay. Uit Saudi-Arabië. En ik was de GM voor het Midden-Oosten en de internationale markt. Dus eigenlijk alles buiten het Midden-Oosten. En dat was top. Eigenlijk mijn eerste rol ook echt als manager van een heel groot team. Dus ik had voor mij op het hoogtepunt 40 man. Ook van allerlei verschillende culturen. Van Indiërs tot Egyptenaren tot
iemand uit Tunesië. Dus daar heel veel geleerd. En dat was echt een topervaring. Ja. Om ook, zeg maar, hoe je met die culturen weer om moet gaan. In het leidinggeven, zeg maar. En de balans te vinden tussen van... Oké, dit is wat jullie gewend zijn in jullie cultuur. En dit is wat ik gewend ben. En ik weet dat wat ik gewend ben, dat ik dat niet erop moet pushen. Maar er zijn wel bepaalde dingen die ik wil zien. Ja. En daar heb ik in het begin een paar glijers mee gemaakt. Dat je er toch net iets te hard in gaat van... nee, als ik zeg dat jij op kantoor werkt vandaag, dan werk jij gewoon op kantoor. Dan is het niet van... Ja, ik kijk wel even. Nee, zo Inshallah, werkt het niet. Ja. Dus, maar daar heb ik later... kan je met humor heel veel oplossen. Ja. En door gewoon een heel duidelijk gesprek te hebben... van wat de verwachtingen zijn van beide kanten. Dus daar heb ik met veel plezier gewerkt. En toen kwam Adyen om de hoek. En met Foodix waren we al partners van Adyen. En zo erg in contact gekomen met het lokale team hier. En daar kwam eigenlijk ook weer heel veel samen... in de zin van Nederlands bedrijf... toch wel Nederlandse cultuur... ondanks dat we super internationaal zijn. In Dubai... Ja. Ik kan veel naar Nederland om mijn familie te zien. Ik moet sowieso, denk ik, toch wel 1 keer in het kwartaal naar Nederland toe. Daar kwam eigenlijk alles samen. Dus nice. Nu bij Adyen en dat hopelijk voor een lange tijd. Leuk. Ja. Voelde dat ook een beetje als thuiskomen, zeg maar? Ja, heel erg. Ja, ondanks dat payments, ik had nooit iets met payments. Als alleen betalen zelf. Zeg maar. Ja, dat helaas heel erg veel. Zeker hier. Maar nee, qua gewoon cultuur, office cultuur, ondanks dat we een super internationaal team hebben, toch wel een beetje dat Nederlands doorzetten en die directheid en feedback in de moment geven, dat soort dingen. Dat voelde wel echt heel erg als thuiskomen. Dus heel erg blij met die stap. Nice. Doet een beetje denken als voorheen had ik heel wat zakenreizen. En dan vloog ik altijd met KLM. Als je dan in het buitenland was, je stapte toch in de vliegtuig een KLM en dan hallo en dan weet je, dan was het eigenlijk alsof je al bijna thuis was. Ja, precies. Nee, dat is zeker zo. Nice. En maar dus eigenlijk als je dat eenmaal, dat klinkt eigenlijk gewoon als perfect, gewoon de match, zeg maar. Toch binnen een Nederlandse / internationale organisatie. Ja. Maar toch wel nog steeds in de plek waar je graag wil blijven. Ja, precies. Dat kan niet beter. Dat wil niet zeggen dat, dat het dan voor altijd Dubai blijft. Ja. Maar als het aan mij ligt, in principe wel. Maar ik denk dat... kijk, bij Adyen zijn er natuurlijk heel veel mogelijkheden. Ook nog buiten Dubai, Amsterdam. Maar ook we hebben offices over de hele wereld. Dus je weet het nooit. Maar voor zover ik kan plannen, 100% Dubai. Ja. Nice. Een stapje terug naar Saudi-Arabië, want je werkte dan wel vanuit Dubai, maar dan reist je waarschijnlijk heel veel naar Saudi-Arabië. Ja. Hoe is het daar zaken doen? Nou, eigenlijk daarvoor al. Dus toen ik bij Winnow werkte, moest ik al heel vaak naar Saudi-Arabië. Ik denk dat ik elke maand wel een keer ging. Het grappige was dat een van de eerste keren, dat zal misschien de 2e of de 3e keer zijn dat ik naar Saudi ben gegaan. Dat was vlak nadat vrouwen mochten rijden. En voor mij natuurlijk de meest normale zaak ter wereld. Maar ik zat in de auto met een taxichauffeur. En overigens, Saudi, geweldig land. Jij bent er waarschijnlijk wel geweest. Ja, veel. Geweldig land. En dus ik zat met die taxichauffeur een beetje te praten. En ik zei van, women are allowed to drive now, right? En zei, ja, very good, but many more accidents. Dus ik heb echt wel ik heb nog mijn eerste keer heb ik echt de religieuze politie nog op straat zien lopen. En ik heb in 4 jaar, want ik ben al een jaar denk ik niet in Saudi geweest, maar ik heb in 4 jaar heb ik dat land echt wel heel erg zien veranderen. Zaken doen daar is op zich niet heel anders dan in Dubai. Maar daar is het nog wel meer op die relatie ook. Wat jij zei van... je kan daar niet heen en eventjes vanuit je vliegtuig uit Dubai... eventjes 3 dagen meeting after meeting after meeting doen... en dan weer heel snel naar Dubai. Nee, je moet wel echt laten zien dat je...
investeert in het land, ook als bedrijf. Dat je niet maar eventjes die honeypot van Saudi opkomt lepelen, maar dat je wel echt je verdiept in het land, verdiept in de mensen, die relaties opbouwt. Dat is super belangrijk. Ja, absoluut. Ja, je ziet ook dat Saudi nu echt aan het ontwikkelen is. Hè? Als je kijkt naar steden zoals Riyadh en Jeddah, ze beginnen nu echt wel heel erg op Dubai te lijken. Hè? Ja, want wij zijn natuurlijk we zijn natuurlijk ook aan het kijken naar Saudi-Arabië. Het is natuurlijk een mega economie. Maar als je nog niet in Saudi bent geweest en je landt nu in Riyadh, dan is het nog wel echt heel ver van Dubai, hoor. Ik weet wel je hebt dat Financial District, dat ziet er wel echt super mooi uit. Maar ik vind het nog wel echt heel erg op Al-Quds lijken hier in Dubai. Ja. Dat is het meeste van Riyadh. Ja. Ik denk dat Saudi-Arabië is nu heel erg ambitieus en ze willen echt heel veel bereiken. Zeker ook als je kijkt naar visie 2030 en dergelijke. Ja. Maar ze hebben nog best wel een weg te gaan. Ik denk wel dat ze wel heel veel dingen nabootsen, als in van 100% ownership voor een bedrijf. Je kan daar dus ook nu als foreigner dus een bedrijf ownen. Ze maken wel heel veel dingen makkelijk. Maar er moet ook een mindshift komen, ook bij de bevolking zelf, zeg maar in het algemeen. En ook qua rijstijl, want ze rijden daar echt als gekken. Niet normaal. Ja, ik denk dat die ongelukken niet alleen van de vrouwen komen. Nee. Echt zo. Dus daarom, ik zei het ook al van, want ik werkte dus voor Foodix en ik wist wel dat een paar mensen daar een behoorlijk dik salaris hadden, maar die reden allemaal een Toyota Camry, want het heeft gewoon geen zin. Het heeft geen zin. Nee, precies. Nee, maar hier kan het soms af en toe ook nog wel wat beter, hoor. Ja, maar dat is niet te vergelijken met daar, echt. Als ik daar in een taxi zit, dan knijp ik hem gewoon. Dan kijk ik gewoon niet mee, echt gewoon op je telefoon, anders dan... Nee, maar er zijn zoveel er zijn heel veel leuke landen in de Golf. Mijn eerste zakenreis was naar Bahrein. Dat vond ik echt een geweldig land. Ja. Echt geweldig. Super vriendelijke mensen. Oman is fantastisch. Ja. Jordanië is amazing. Dus ja, het is, er is gewoon... de hele regio loopt denk ik gewoon op Europa, denk ik, 50 jaar achter. Mm-hmm. Maar ik denk dat ze nu echt inzien van... dit is echt een kans in plaats van een probleem. Ja. Dus ik denk dat we... en als je kijkt naar Saudi, ik denk dat we... Ik geef je op een briefje, het is op een podcast. Ja. Binnen nu 10 jaar gaan mensen in Europa op vakantie naar Saudi-Arabië. Ja. Ik geef het je echt op een briefje. Absoluut, ja, dat begint nu al wel heel minimaal. Maar je had laatst al dat Middle Beat. Ja. Volgens mij was het vorig jaar toch een heel groot feest. Best wel vrij grote artiesten die daar ook aan het maar als je 5 jaar geleden had gezegd dat er een EDM Music Festival in Riyadh zou komen, zou iedereen je voor gek verklaren. Niet alleen dat, hè. Kijk naar de Formule 1. Ja. Ja, ook jij in Saudi. Bent de fan natuurlijk van absoluut, absoluut. Ik kijk en denk, wat heeft hij het over? Maar, absoluut, al 26 jaar. Ja, het is mooi. Al 26 jaar dat het daar gebeurt. Oh, serieus? Als fan, hè? Ik nee. Ik denk, heb ik wat gemist in Saudi-Arabië? Want ik was er kort geleden nog, volgens mij in februari. En toen was het volgens mij aan de gang. Kan dat kloppen? Ergens februari, maart? Ja, dat klopt. Ja, dat is in maart is het geweest, zover ik weet, in Jeddah. Ja, klopt. Ja. Nee, ik vlog het toen vanuit Jeddah, dus nice. Ja, vandaar. Leuk. Hey, Challing, Dubai. Ben je van plan om hier lang te blijven? Of... toch op termijn weer terug te gaan en elders. Ik bedoel, je komt toch uit een familie die overal nergens eigenlijk thuis noemt. Ja, ik denk, zoals ik in het begin al aanhaalde... weet je, ik weet amper wat ik morgen ga doen. Laat staan waar ik over een paar jaar ben. Maar het enige wat ik wel echt zeker weet is... Toen ik in Londen woonde, voelde ik me nog wel echt steeds een soort van... toerist of gast in die stad, omdat het zou nooit mijn stad worden, ondanks dat het een van mijn favoriete steden op aarde is. Ik zou daar zo weer terug naartoe verhuizen. Nou, dat weet ik eigenlijk niet, maar naartoe gaan voor vakantie. Maar Dubai, voor mij, als ik vanuit Nederland naar Dubai vlieg, dan vlieg ik naar huis. En als ik van Dubai naar Nederland vlieg, dan vlieg ik naar thuis, zeg maar. Ik voel me hier ontzettend op mijn gemak. Ik vind het... ik heb geweldige vrienden, geweldige vriendin, geweldige baan. Voor mij is het elke keer een soort van tik in de box.
Ik denk het meest heerlijke vind ik dat elke keer als ik van mijn kantoor in mijn auto stap en naar huis rijd, dan heb ik eigenlijk het gevoel dat ik op vakantie ben. Ja. En dat heb ik eigenlijk nergens dat gevoel. En elk weekend is een soort mini-vakantie. Mhm. Dus nee, voor mij is het op dit moment 100% waar ik voor een hele lange tijd wil blijven. Leuk. Maar ik ben ook wat dat betreft een opportunist. Als er een mooie kans komt binnen mijn bedrijf om ergens anders naartoe te gaan, dan ga ik daar heel goed over nadenken. En zeker niet meteen nee op zeggen. Ja, dus nice. ik denk dat zeker in deze tijd, als je als werknemer flexibel bent en laat zien dat je niet vastgeroest zit op één plek, dat ook weer kansen met zich meebrengt. 100%. Dus, maar ik hoop dat ik hier heel lang mag blijven. Ja. Je benoemde zeg maar de mini-vakanties en dergelijke, en dat je elke dag voelt het alsof je bijna op vakantie ook bent. Zijn er nog andere voordelen aan Dubai die jij ervaart, zeg maar, qua lifestyle, qua andere dingen, qua hobby's, die misschien elders minder... Ja, nou, ik ben een vervent golfer. Dus dat kan je hier heel erg goed. Behalve in de zomer. Dat klinkt misschien raar, maar in de zomer is het toch wel echt te warm. Maar ja, dus ja, golf vind ik top. Offroaden in de woestijn doe ik heel erg graag. Ik speel veel padel. Dat kan hier ook heel erg goed. En ja, dus dat zijn dingen die... Het weer is nooit iets waar je echt over na hoeft te denken, wat ik echt heerlijk vind. Je hoeft nooit iets af te zeggen omdat het regent. Of nou ja, misschien vier keer in het jaar. Ja. Dus nee, dat. Ik denk, ik ben zelf een heel groot fan van uit eten gaan. En nou, dat is misschien ook wel interessant. Ik vond 5 jaar geleden vond ik het eten hier bizar duur en heel slecht. Vele bekende chefs die hadden hier dan wel een restaurant, maar daar stopten ze dan eigenlijk hun derde rangs chef in. En het was nooit echt hetzelfde als hun restaurants in Europa. En dat is in de laatste, denk ik, 2 jaar echt gigantisch veranderd. Met de komst van de Michelin-gids, met de komst van de Middle East 50 Best Restaurants. En ik zie daar echt een enorme groei ook in kwaliteit. En de prijs-kwaliteitverhouding is een beetje terug aan het komen. Dus ja, dat is voor mij ook nog wel iets wat belangrijk is. Nice. Ik zou niet lang in de stad kunnen wonen waar ik niet lekker uit eten kan gaan. Ja, dus, en er zijn zoveel keukens hier, zoveel diversiteit. Ja. Je raakt niet uitgekeken. Dat is, absoluut. Of uitgegeten, moet ik zeggen. Nou, zo kun je het inderdaad stellen. En niet uitgegeten. Hè? Je hebt natuurlijk hier in Dubai iets wat voor mij in ieder geval absoluut een meerwaarde biedt. Voor wat betreft eten. Natuurlijk biedt het ook andere mogelijkheden. The Entertainer. Ja. Een ontzettend fijne applicatie. Voor maar een klein bedrag kun je zo ontzettend veel besparen. Dat ten eerste. Maar je ontdekt zoveel andere keukens, andere restaurants, waar je lekker kunt eten. En dan heb je gewoon een hoofdgerecht. 2 voor 1. Yeah. We are not sponsored, by the way, but if you're interested, Entertainer, contact me. We're gonna make a good deal. Ik kan je wel in contact brengen. Mijn vriendin die werkte voor de Entertainer voor 3 jaar. Dus, Oké, nice. Ja. Heel had beter een pitch kunnen doen eigenlijk. Nu bij Booking.com, dus dan krijg daar nu de discounts. Dus dat is ook top. Ja. Nice. Leuk man. Ja. Even kijken, ik had nog een vraag, maar ik ben hem even kwijt. Dan pak ik hem even. Oké, tuurlijk. Ja, want je bent nu al een behoorlijke tijd hier in Dubai. En je gaf eigenlijk aan een checklist die je hebt voor wat betreft je werk. Je hebt een geweldige vriendin. Noem het maar op. Maar is er ook een bucketlist die je hebt om nog dingen te doen hier in Dubai? Om hier te doen. Nou, ik ga sowieso niet weg voordat ik heb geskydived. Dat moet sowieso. Maar ik ben niet iemand die dan 's ochtends in het weekend een keer opstaat van, nou, ik ga nu vandaag even in mijn eentje skydiven. Dus daar moet wel even, of ik moet weggaan en dan het laatste wat ik ga doen is skydiven, of er moet een soort van, of ik moet het cadeau krijgen voor mijn verjaardag, 10 juni ben je. 10 juni ook. Trouwens ook op 10 juni. Maar dus ja, sowieso skydiven. Ik heb voor de rest denk ik echt in Dubai misschien niet echt een bucketlist, maar ik zou wel nog meer willen reizen in de regio. Dus ik zou in Oman heb je Salalah. Dat schijnt echt super mooi te zijn. Daar wil ik nog naartoe. In Jordanië naar Petra. En ik wil nog meer van Saudi zien. De Empty Quarter en
daar is nog heel veel te doen. En dat vind ik het mooie van ook van in Dubai wonen, is dat eigenlijk ook Azië opeens heel dichtbij is. Dus ik ben laatst naar de Malediven geweest. Nou, dat zou je vanuit Europa dus echt nooit doen, want dat is zo duur en zo ver. En vanaf hier is het nog steeds duur, maar het is wel minder een mijl op 7. Dus ik denk dat eigenlijk dat meer mijn goal is om, zolang ik hier woon, om zoveel mogelijk van Azië te zien. En Australië wellicht, omdat het toch iets toegankelijker is vanuit hier. Echt in Dubai, ik zit na te denken. Ik heb in Dubai misschien zelf niet echt nog echt een bucketlist. Ja, ik heb een hele lange lijst met restaurants die ik nog moet bezoeken. En hotels waar ik misschien een keer een staycation wil doen. Maar ik denk echt meer het reizen, ja. Alright. Ik heb een vraag weer, wat ik wilde stellen. Vooroordelen. Moest jij vaak, als jij het dus in Nederland aangeeft met mensen die je ontmoet of misschien met familie, hoe dat is, zeg maar. Dus hebben die allemaal, denken ze dat jij allemaal in een Rolls Royces hier rijdt en allerlei andere vooroordelen die heel veel mensen toch door beeldvorming ook hebben over Dubai? Nou ja, kijk, je ziet het nu vanwege Instagram wel steeds meer dat, weet je wel, die dropshippers en de snelle makelaars en de crypto-gasten die allemaal naar Dubai verhuizen en dan daar hun TikTok-filmpjes en zo opnemen. Ja. Daardoor, ik denk dat Dubai daar een slechte naam door krijgt. Dat wil niet zeggen dat ze er hier niet zijn. Kijk, ik denk dat in heel veel verschillende podcasts of in heel veel verschillende gesprekken die ik heb gevoerd met andere mensen, zeker in Nederland, zeggen van het is allemaal snelle geld, dit en dat. En ik hoor heel vaak andere mensen zeggen van nee, maar het is helemaal niet zo. Nou, het is wel zo. Er zijn gewoon heel veel mensen die zo in elkaar steken in Dubai. Maar dus, ik zet er een grote kanttekening bij. Ik denk dat je, als je in Dubai woont, of als je waar dan ook woont, dat je het zelf in de hand hebt of je daar in meegaat of niet. Of je die mensen aantrekt of niet. En wat ik merk in mijn vriendengroep is dat zijn allemaal mensen met een normale baan, met een normale auto, met een normaal appartement of een normaal huis. Ja. Weet je, dus die leven gewoon een leven wat eigenlijk niet heel veel anders is dan in Nederland. Met misschien alleen een klein beetje meer luxe, omdat het hier inderdaad luxe is net wat meer betaalbaar dan in Europa. Zeg maar, en toegankelijker. Ja, precies. Dus zeker is er een element van luxe en dingen die je... Kijk, ik heb in Dubai heb ik 2 keer in de week een schoonmaakster. Dat zou ik in Nederland gewoon nooit doen. Ja. Misschien 1 keer in de week of 1 keer in de 2 weken. Ja. Dus die dingen, dat brengt Dubai wel met zich mee. Ik denk een groot vooroordeel is inderdaad dat iedereen zo is. Nou, dat is zeker niet zo. Maar met de kanttekening dat er wel heel veel mensen zo zijn en die lopen hier ook wel rond. Ja. Dus dat is één vooroordeel. Ik denk dat voor de rest de vooroordelen over het wonen in een islamitisch land, dat wel grotendeels is weggevaagd over de laatste jaren, denk ik. Toen ik hierheen kwam, heb ik die vraag nog wel gekregen van, maar weet je, kan je vriendin dan daar normaal rondlopen of weet ik veel wat? Nou, ik denk dat we daar wel duidelijk over kunnen zijn dat het hier beter kan dan in Amsterdam. Dus ik ben wel blij dat een beetje, dat die een beetje islamofobie een beetje weggaat nu. Maar voor de rest, ik denk dat het hele luxe verhaal is ook wel een beetje waar Dubai op is gebouwd. En dat is ook wel een beetje de marketingtruc van Dubai. En het werkt. En het is ook zo. Als je hier op vakantie gaat voor een paar dagen, is het hier absoluut geweldig. En je kan zelfs een 4-sterren hotel in Dubai is beter dan menig 5-sterren hotel in Europa. Dus je moet er wel van houden. Ja, dat is maar dat is in het algemeen. Het serviceniveau ligt natuurlijk stukken hoger dan elders. Of je moet gelijk echt top-notch, extreem luxueus in Europa zitten. Ja, maar dat is ook niet te betalen. Nee, zeker niet. Nee, maar je ziet het sowieso eigenlijk al in de malls. Als je kijkt wat voor service dat er daar wordt geboden. Maar bij de Mackie zelf, zeg maar. Ja, maar je ziet gewoon... Zo, absoluut. Maar je ziet gewoon echt... Alles is ontzettend schoon. Hè? Kijk bijvoorbeeld maar in de metro. Als je daar naar binnen gaat, je mag er geen kauwgom kauwen. Nee. Je mag niet eten of drinken. Hè? Je wordt gewoon enorm beboet daarvoor. Ja. Maar dat zorgt er wel voor dat het enorm schoon is. En absoluut de service hier in elk bedrijf, elke winkel waar je maar komt, zeker in het luxe segment, is gewoon ontzettend goed.
Ja, ik wil Amsterdam niet te veel bashen. Ik weet dat jij uit Amsterdam komt. Maar kom erop. Kom erop gauw. Zeg het maar. Nee, maar ik kom daar nu... ik kom zelf uit Den Haag, maar ik kom tegenwoordig vaak in Amsterdam. En wat ik gewoon wel merk is dat het serviceniveau in Nederland... laat ik het dan Nederland zeggen... of Europa zelfs... toch echt vele maanden minder is geworden over de laatste jaren... je wordt vaak, als je in een restaurant komt, krijg je vaak een soort van look van wat kom je hier doen. Ja. Als je om service vraagt om wat te bestellen, dan komt er iemand naar je toe die eigenlijk totaal geen zin heeft om daar te zijn. Ja. En wat ik merkte is dat mijn moeder, die kwam hier, denk ik 4 jaar geleden voor de eerste keer. En die had ook gewoon al die vooroordelen van... ik denk dat niks voor mij is. Ja. En het is veel te veel pracht en praal en dat soort dingen. Nou, mijn moeder kan niet wachten om weer terug te komen. Ze komt vrijdag weer. En juist dat serviceniveau, hoe schoon het is... hoe vriendelijk mensen zijn... inderdaad, dat je gewoon in de mall die super druk is, kan je naar de wc gaan en het is gewoon brandschoon. Ja, dat zie je gewoon eigenlijk nergens ter wereld. Misschien in Azië, maar... je hoeft er niet eens voor te betalen. Nee, alle public toilets hier zijn gewoon echt... Ja, ook dat ongelooflijk. Ja, echt. Nee, dat klopt. Oeps. Nice. Leuk, man. Wat wil je mensen meegeven die dan toch overwegen van... wij willen graag naar Dubai, maar ja, wat zou je ze mee willen geven, zeg maar? Hoe moeten ze het aanpakken? Waar moeten ze beginnen? Ja, ik zou toch echt zeggen, kom niet naar Dubai om naar Dubai te komen. Ik zou echt zeggen van, vind een baan eerst of zorg dat je in ieder geval een soort van prospect hebt op een baan, dat je een netwerk hebt. Want Dubai kan heel snel je spaarcenten opvreten als je hier geen geld verdient. Ik zou inderdaad naar podcasts zoals deze... ik denk dat dat heel erg helpt met het krijgen van een goed beeld... van hoe het nou echt is in Dubai. En ik zou zeggen van... wat ik heel vaak tegen mensen zeg is... doe het gewoon. En als je het niet leuk vindt... ben je ook weer heel snel weer terug. Dus, en dat geldt niet alleen voor Dubai... maar dat geldt voor als je überhaupt naar het buitenland wil... je bent geen boom, dus je kan gewoon je spullen oppakken en weer ergens anders naartoe gaan. Ja. Dus dat is denk ik wat ik mensen zou willen meegeven. En als je het een beetje voor elkaar hebt in Dubai, je hebt een leuke groep mensen, je hebt een leuke baan en je kan er ook nog goed van leven. Ja, dan is Dubai denk ik echt, zeker op dit moment, een van de beste plekken ter wereld. Ja, helemaal mee eens, man. Absoluut. Cool, ja, ik denk dat we echt een leuk gesprek hebben gehad, man. Thanks, Charlie. Ja, ik heb nog wel wat voor je meegenomen. Oh, oké. Want ik denk dat heel veel... we zijn hier natuurlijk om te leren over hoe het in Dubai is. Ja. Maar ons bedrijf, dus Adyen, heeft toen we hier kwamen... om ons te introduceren... een boek gegeven aan onze potentiële klanten en partners. Why the Dutch are Different, by Ben Coates. Okay. Het is een Engelsman die in Nederland is gaan wonen. Ja. En heeft een boek geschreven waarom wij anders zijn. En ik dacht dat ik alles wel zou weten, maar op het moment dat je dit leest, dan krijg je opeens een veel beter inzicht over waarom wij zulke rare mensen zijn. Oké, dus, man, leuk man. Helaas, ik wist niet dat jij erbij was, anders had ik eentje voor jou meegenomen, maar jullie mogen hem delen. Super. Oh, leuk man. Nou, thanks man. Geen probleem. Why the Dutch are different. Nou, we gaan het meemaken. Helemaal goed, super. Dankjewel. Charlie, dankjewel man. Dankjewel. Yes. Dankjewel. Kevin, thanks man. Yes. Graag gedaan, dankjewel.